kan het eerst met begrijpen dat ik dit al in boppen kreeg. Dit is een van die grutten. Zo'n stukken grutten staan er boven nog wel sites. Nou, dan al je boetertjennis. En Spielman zit hierbij. En Peter Dwarmjes. En weer Kattekweer. Ik ga ze dus maar op z'n ouders zetten. En ze staan al hier daar. En nou ja, dus dat ik dit nou even naar beneden helje, dat hindert niet. Want alles, ik wil alles erbij helje. En zien of ik het nou onder man brengen kan. En dat het nou terug te komen, net bij mensen die zeggen, is het voor jou van 10, doe dat dan maar. Maar mensen die er belangstelling voor hebben, daar hoop ik dat ze dus nou terug te komen. Ik heb nou echt een heel soort wel van de Gudrun. Ja, hij is verschillende keren bijprinten en zo. En de allereerste hier een kranten erin, dat vind ik schitterend mooi. Maar doe letter is hij in een klaphoes en dat vonden wij heel deftig natuurlijk. Dat er een mooie klaphoes om in elkaar met mij hier alle teksten. Hoeveel ben er van de Gudrun zeggen verkocht? Nou, dat weet ik net. Daar toch een rare verhaal om de ronde van echt duizenden en duizenden en zo. Dus ik hou een verhaal net van in de 20.000. Maar ik kan dat uiteraard net verifiëren. Ik zou net weten hoe. Sis Anne, ja? Wist het jood, ik zag gezellig in een stad. Nou, Imtje Wender is dan zo te zien en te beleven. Er is voor elke nevel wat het waan hier in de stad. Van jong en oud, van grutten en van ben. Sis Anne, ja? Wij met ons wat gauw een bakje koffie had. Ik ga vol niet wat skippen, al die en nog wat extra's. Die laat ik kippen in die crème, die knip ik het mij dij. De hakkers wat mij hangen maar een uur als die van Doede. Doe en ik, de ger op haar, dus mooie blauwe thuis. Van winkelje en vrouwelijk spraak, wat is van haar een kus. Je mooie mij, en daar ben wij vrij. Je mooie mij, gelukkig maar in die. De naam Irold komt uit het Gudrun-verhaal. Dat is een heel oud verhaal, dat ook in Friesland speelde. En Irold is dan de leenman in Friesland van koning Hettel. Wat voor muziek speelt de groep Irold? Nou, ik denk dat veel mensen het volksaardig muziek zullen vinden. Wij vinden dat ook wel. Hoewel we geen oude dingen gebruiken, maar nieuw geschreven materiaal wel vaak op oude teksten. Goeien, welkom alweer bij Radio Froskepolen, het programma op Omroep Friesland Radio, maar enkel maar omtekend voor streektaalmuziek. Gewoon wij van binnen en boeten de provincie Marioen is het helemaal Friesk. En bijzonder, want ik ben het best wel een beetje grutskop, dat je haast een volslijne bezetting zit van de legendarische Frieske volkgroep Irold. De groep die het 40 jaar verlien in 1974 oprichten waard. En in datzelfde jaar ik haar eerste LP de Gudrun zeggen uitbracht. Uiteindelijk holdt Irold er in 87 weer mee op. Maar in die 12 jaar had de groep bij een protte muziekleefhavens in Friesland en daarboeten een jebbe indruk achterlaten. En nog altijd wordt de naam in muziekronden in Friesland met respect neemt en wordt er aan haar muziek refereren. Lid het witte wief mijn rest, lid haar struinen oor de duinen, ja bezwaarde tijgen lest. Jarenlang al dwaalt ja roem, bij het stroom en oor de lonen, neer had zij de vrede voel. Je hebt bestaan van 74 tot 87. Ja. Waarom ben je er doen mee opgehouden? Nou, het wie een grote groep. We doen mijn zoon. Dus deze zoon alleen nog geld erbij. En Aard wie er doen net bij. En Ines die weer doet mij haar opleiding jazz ondergang in Hilversum. Ja. En dat wie heel lastig om nog maar repetitiemomenten te vinden. En om te spelen. En er begonnen mensen die de vreugdehuis zeiden van ja, nee, het kind net. En dan zochten we een datum en het kind net. En dan begon het te sloeren. En ik denk, dat maakt we net haar. Dan zitten we het in de mensen het stopt. Toen is hij al heel verslijnd, wie het van tranen in zich druinend, mijn roege duwen tijd.
Ja, ik denk het bloedkruid waar het niet gaan kan, zoiets. En het blijft thuis. En de taal is de taal van thuis. En ja, dan ben je een heel soort vreun nog. En ja, het is gewoon een heel banaal heimwee, denk ik. En het is natuurlijk ja, het is prachtig in Duitsland. Ik ben heel tevreden met wij, maar dit is gewoon thuis. Het wie op een tille voor een donkere veert, maar het beeld van een moane erin. Maar hoe komt het dat ik die naam me vergeet en in beeld in mijn ziel net meer vind? Het wie op een tille voor een donkere veert, maar het beeld van een moane erin. Ik ben in oktober 23 naar Ljouwert verhuizen en de dag van mijn verhuizing trof ik Nanne. En ik ging Nanne al ooit eens een keer ergens moeten. En ja, en dat klikte. Van het ene moment op het oren klikte dat. Ik zond van het en mij, maar de egen weer mij wie. Ander liedje, want ik weet het gewoon niet goed. Op een of andere manier kwam ik dat boekje het zeggen van de Goedroes zeggen. In de provinciale bibliotheek. En dat hebben we als uitgangspunt nam voor die eerste LP. En het was een studioproject. En Nanne het van Wobbe van Seijen de taaststemming en het enthousiasme kregen en het yield om die LP te maken. En toen kwamen er vragen voor optredens. En nou ja, dus zij is Ierold ontstaan. Vanuit een verliefdheid en liefde voor de muziek en voor de akoestische muziek. Het begon in feite in mijn winkel. Ik draaide het in mijn winkel bij de Put. En de meesten kwamen dan in de winkel en dan dachten ze, wat is dit? We jaren een Friese tekst, met muziek wat wij mooi vinden. En dan weer de vraag, wat draai je nou? Wat haast nou opstaan op een gegeven moment? Ik zei van Ierold, Noord van Jet. Haast op een plaat. We willen graag die plaat hebben. De plaat ben nog altijd te keep. Nog altijd. Er is behoorlijk wat belangstelling altijd via internet voor de platen. Hoe de hele vrouw vregen altijd naar platen van Ierold. Ik ging laatst nog een klant op Discogs. Dat is een site die kocht voor alles hebben, maar wel in onberispelijke staat. Weet ik wel zo. Dus in jou is ik redelijk geld voor, ja. Waar ben je? Ja, ze staan daar op een gegeven ogenblik. Ren maar even mee. Van de eerste tot aan de zoon, om het zo maar te zeggen. De Goedroes zeggen, Kottekweer. Sommige mensen zeggen, Kottekweer, ja. Die Hollanders. De Smit van Jenewoord, Boetesjenne, de Speelman, de Warmje en dan de laatste die ze gaan maken. Even opzetten, even. Da, la, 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 la. Ja, dit is het. Hé, hey, waar hebben we weer? Ja. Zo, dat had best een krupje, hè? Dan was er weer op ziekje. Oeh, we winnen weer. Kamen vogel oer het wetter van een lampje bij van zwaan en wezen even letter getest met jou voor je mij. Het is zo mooi. Prachtig, ja. Het is toch geweldig dat zoveel hier een letter, dat er nog altijd in rekt, hè? Even nog een keer. En dan komt er in, ja. Dan komt die solo komt erin. Ik
ik dacht ietsje kwarten, maar dan zei van nee, zal litten. Goeie muziek hier. Om mij te eten en te eten, liet mij zitten op Gudrunshorn. Het is gewoon mystiek, is het, hè? Het is een hele spirituele tekst, in feite. Er is iets wat een... Ik zie het net zo gauw, maar er zit een eeuwigheidsstik. Via het net, het is natuurlijk een zeggen van duizenden jaar noord, op een gegeven ogenblik. Het is net samen iets. Het is een mystiek verhaal, hè? Van al die jaren op een gegeven ogenblik, ja. Ik geloof mij, deze muziek, goede muziek, die bloot altijd. Die is net altijd onderhevig. Hij is af volle mond. Hij wordt een mondje voor de skroos. Maar jou dat dialect goos behagen. Dit weer hier van zijn meeste dagen. Want Skiering had wat wel zijn gloos. Maar bloed nog vaker zwier te dragen. Ik vind dat mijn stemmengiet heel goed. Ja. En ik denk dat daar eigenlijk een heleboel kracht werkt aan. En Ja, wij denk zijn ik ook. wel bezig met mijn stemmengiet, maar ik denk dat wij er nog heel veel in groeien kunnen. Ja. Ik denk Moeilijk, hè? Ja. zeker. Ja. En dynamiek denk ik ook. Ja. Dat het knap is dat ze soms door minimaal te spelen echt helemaal de aandacht pakt. En dan heel mooi dat opbouwden en dan opeens heel krachtig ons wegbliezen. Zeg maar. Dus, Ja. Oké, laten we gaan luisteren. Bam. Ja? Ik kan er alleen helemaal niks van snappen. Het is zo'n tekst niet. dat hierdoor. Kun je dit meezingen? Ja, er zit ook qua timing aan het einde van het refrein ook een lastig ding. Hè? Dat je die A zit bij het is te let. Dat accent moet je goed in de gaten houden. Dat laatste maat van het refrein is een 9/8. Dat is in één klap een 9/8. Dus dan moet je even goed op je drummen letten. Het is wel een bijzonder goed, bijzonder stuk hoor. De boezenhapper, dat is een waterdemon. En die zit in de Friese meren. En Friesen die houden natuurlijk van schaatsen en van zeilen. Maar als dat gebeurt, dan zit de boezenhapper op de loer. En die trekt er af en toe eentje in het water. En niemand weet eigenlijk hoe die eruit ziet. Want ja, als je dat wel hebt gezien, dan is dat te laat. Want dan ben je dood. De bedoeling is dat wij dit nummer gaan coveren. Gaan plunderen, want we gaan onze eigen versie ervan van maken. En dan mogen we, als het goed is, bij het eindconcert van de reunietour van Erold, mogen wij dat nummer gaan spelen. Ruige versie dan maar. Ja. Ruige. Als vrienden rijden, frustreren met de zielen ze net op helje. De motten en mensen voor een sportje, vriendelijk doen vertelje. We zijn dan meer zo'n verzoek, maar eindigen en beter. Om daar te komen, het is tot je plak onder de wal beter. Het is de boeze, Nou nee! Oh nee! De gig! Oh jongen! Hele tijd niet zien, maar het hart was altijd staan, of niet? In februari 1964 is in 2 hele minuut is mijn lippen verloren. I Wanna Hold Your Hand van de Beatles. Wat hebben we hier? De Beatles.
het meest indringende nummer in mijn leven. Het meest indringende muzieknummer. I Wanna Hold Your Hand. Het was zo, ja, de Beatles in het begin, dat stelde net zo vol voor. Hallo, draai I Wanna Hold Your Hand, jongens. Is dat wobben? Ja, absoluut, ja. Oh yeah, tell you something. I think you'll understand. Moet nog helemaal terug liggen. Say that something. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. Komt het einde, komt het einde. Hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your En ja. het had een kleur voor mij. Can't buy me love. Ja. Het had een kleur voor mij, dit nummer. En het is een hele mooie lichte kleur. En dus ik jij het zo die eerste klanken en dan in één keer is die kleur bij mij. Apart. Wat voor kleur is het? Een lichte kleur, geelachtige kleur. En dat had dit nummer, She Loves You, had het echt een heel iets beetje diezelfde kleur. En dat is het. En dan krijgen de Beatles echt orenkleuren. Hoi! Hey, hoi. Oh man, daar weer de stap. Ja. Hé, hoi. Hey, wat leuk. Hoi. Hoi, hoi. Alles goed? Ja, best. Hoi. Hoi. Goeie dag dan? Ja. Ja? Ja, 3 uur. Ja. 3 uur. Ik heb absoluut. Oh, wat heeft je mooi verbouwd. Wat leuk. Ja. Ah, dit weer de garage. En dat is nou, Goh, dat is leuk. nou een studio. En wat ideaal. Studio en huis. Ja. Prachtig. Heerlijk. Ja. Wij kunnen s'nachts, als we net sliepen, kunnen een keer opnemen. De eerste keer is het Nanne Allinner en dan Ja. kom ik erbij en dan... Ja, en dat dan, is, ja nee, dat is dit stukje. Ja. Ja. Dat doen we net. Disse. Is dit zo ongeveer? Ja, prima. Wil je dat in sokken of Nee, dat is... een panty? De broeken zakken wel overal voor, maar... nou, Us draken, ik vrees om alle bergen. Op heel de eerde maait ze vogels bij het soort van papier. Verjaai alle vleien en de akelijkheden. Lid wij bedekken de loft, mijn wapens van vrede. Denk erom, de timing die hij nog net gelijk op alle punten, maar mijn stem. Dus, Zullen we het misschien toch even met de... ja, probeer maar even met die kop terug, Ja. jongens. Us draken, us draken, us draken, us draken. En die nummers die wil ik dus gewoon in september op een soort single-cd. Ja. Ha. Ja, de En- A-kant en de B-kant, steeds maar. Ja. Ja, precies. Vogels bij het soort van papier. Verjaai alle vleien en de akelijkheden. Lid wij bedekken de loft bij wapens van vrede. Us draken, us draken, us draken, us draken. Ik groeide dus op in Ljouwert in de jaren 50. De lucht die weer bedekt met draken, dat weet ik nog. Fantastisch mooi. En door op een bepaald stuit is dat stoppen. En als band wist net wanneer iets stopt of begint. En in de jaren 70 doe vreeg ik een keer om mijn mem. Ik zei, waarom stoppen we doen maar dat draakje vliegen? Nou, zei ze, ja, dat wist vanzelfs net, maar dat waard op een bepaald stuit verbeen. Terug de vliegbasis. En
dat vond ik zo fascinerend. Dat zelfs maken papieren binnen, wat is het, dat bedreigend was zo, van die grote machines die dus beschermen moesten tegen de vijand van dat moment. Daar wil ik altijd een keer wat mee doen, met dat thema. En toen de reunie van Ierot kwam, ik zei ik wil een paar nieuwe dingen doen. En toen had ik uitgesteld, zullen we dit lied dan doen. En dat vond ze alweer een prachtig idee. De draak als vredessymbool, zeg maar. Een massa drakenmeidje in de lucht bedekken. Dat die rommel uit de lucht komt. En een mooie, naïeve gedachte is dat. Lieke naïef. Maar ik was zeggen als het idee dat het mij zulke machines vrede bereiken is. Ik weet het nog, dat ik mijn spanning kwies aan fijntje. Wacht op het thuiskomen van uw heid. Kier plezier, papier en een eindje draakje touw. En hout bij zo'n meidje. De draak der draken. Ik weet het nog, dat ik het kleer spelen als fijntje. Een machtig mooie draak, een meidje. Fijn dat hij die saffel vuur wie. Hij gaat het uit, doet de wind in een goed weer. Van de draak der draken. Ik weet het nog, heel de loft wie vol mij draken. Die in alle kleuren naar huis laken. Honderden ben die draafden dienen. Hier de dagen, nacht en willen heren. Mijn hart draken. Door Ierot ontstonden al die Friese talige groepjes. Ze hebben zoveel mensen hebben ze ondersteunen op een gegeven ogenblik. Tot het meisje van muziek. Groepjes vormen in vleer en ik weet niet hoe ze al die rieten. Kijk wat de kast had gewoon. Hier letter. Het had een ongelooflijke ondersteuning geweest. Doe voor de Friese taal. Het mag dat dus wel zuiver stoon. Troch lawaai vogels van steel beton. Van bommen smieters van die grote. Met op Tjelu's draken. U's draken. U's draken. U's draken. De folk hier een revival. En er weer in de Friese taal weer er niks. Roel Slafstra weer er, maar die zegt zichzelf net als folkmuzikant, maar meer als troubadour. En ja, er weer gewoon niks op dat meid. Ja, en de folk zit in de lift. Er weer een oorlog van de jeugdcentra en die organiseren een heel soort folkfestivals, omdat ja, er komen heel vredelievende mensen op aan en mooie relaxed avonden. Dus dat weer van die puzzelstikjes die het al hier heel mooi in elkaar voelen. We speelden een soort en het wie lood. Het wie echt lood wat we deden. Nog net zo lood als een trosnee jongensbeentje nou is, maar voor u is het al behoorlijk lood. En ik lag nachts in bed met een pieptoon in een holle. En dus ik wist echt wel, dit is eigenlijk net goed voor mij. Ik ga wat oors in de holle. Want inmiddels wie ik in de kundenkamer met Piet Kok en Sido Martens. En die spelen folk. En dus ik begon met hun te spelen. En Lidwien kwam erbij en zij hadden we de groep Farmers Union. En dat wie folk in het Engels. En ik vond het mooi. Ik vond het een verademing. En alleenig werd ik dus les van hier, dat wie het Engels.
En toen denk ik, ja, maar oké, mijn volgende project, dat wordt in mijn eigen taal. Stil nog verstommen, je mij langs de hier Ja, mooi. Mooi. Wat je de Goedroes zeggen aan je horen? Nou ja, het is zeker 40 jaar geleden dat ik dat wist. Maar als ik deze tekst goed lees, dan gaat het om de schaking van een prinsesse van Gudrun. En die moet dan met Hartmoed trouwen. En dat was ze dus net. En dan na 14 jaar, en dan is ze dus inmiddels, denk ik, 58 of zo. Dan komt dus die knakker uit Denemarken, die Herwig, komt dan mij zien skip en neemt haar dan weer mee naar huis. Ja. Ik betrapte mij bij het zongen de hele tijd erop, waar gaat ik alweer hoor? Maar ik heb de kranten nog, ja. Ik heb toen nog een LP met een krant, die keek erop naar lezen. Je zit net samen wat, dat ga je maar in de gaten. Hier al zit hier, is een historisch moment. 40 jaar geleden kwamen ze met de Gudrun zagen. Dat is precies 40 jaar geleden. Zo'n 80 houden er ik samen weer mee op. Maar nu ben ze er weer. En de Ski Marion had de primeur. Jim had de primeur. Hier al. Het is net dat ik het alle noemers van hier ook zo nou naar weer draai, maar nadat ik ze dus weer draai, denk ik van, godverdorie, we hebben toch wel leuke dingen maken. En toen de jongens weer voorbij hier, doe je plaats hier lekker zo ree. Dat de wie net alleen nog van India, doe pas gaan het schip weer stee. Ik heb het gevoel dat ik dus nou nog meer een groep vind. Ja, klopt. Ja. Ja, minder haantjes en kippetjes. Ja. Hechter dan ooit. Daar keus doe je meidje brengen en weet niet hekken weken na. Tijdens het jongen zeg ik een heel soort hele gelukkige gezicht. En mensen het alles mij zongen. Ja. Ik wat is dit leuk. Ja. En dit weer de kick-off. En de rest... En dat weer een kick. Dat weer een kick. Staat pratende mensen maar huwen, voor de streek van Glasgow en viering, ja. Ik ben blij dat de commissaris zijn rug recht heeft gehouden en het marktgerichte landbouwbeleid niet gelijk naar de prullenbak heeft gewezen.